In Cambuur Roen al na 4 minuten achter de feiten. Na balverlies van Molen, na balverlies van Kevin Jansen is het hier. Om de linkerkant Livio Mills die het samen terugbrengen kan. Het zit vol slijn hier aan de kant van Cambuur. En hij passeert de keeper van Cambuur, Xavier Maus, maar een schot in de lange hoeken. En binnen 4 minuten zit het 1-0 van Roda JC. En dat zou heel bepalend wezen voor de Joen Juster in Kerkrade. Dit schot wordt er aardig uithellen. Terug de keeper van Cambuur, Maus. Het is het schot van Mario Engels, de topscorer van Roda en van de keukenkampioen-divisie. En verder gebeurde er in de eerste helft eigenlijk net zo volle. Dit is een prachtige kans voor Saif van Wermerskerken. Aan het begin van de tweede helft. Zit hij hem erin, dan is er van alles mogelijk. Maar het slag het net. Dit is een kopbal van Hendricks. Die gaat echt naast de goal van Roda JC. En zo bezocht Cambuur het in de tweede helft wel. Wie de passing over het algemeen visten te slordig. En hier dit schot van Daan Boerlagen misschien een beter lot verzinnen. Maar ik die gaat er net in. En zo bleef het heel lang 1-0 van Roda JC. Hier komt de uitbraak van de Limburgers via Engels. Die hem keurig voetleidt naar de rechterkant naar Reemans. En dan komt de bal op een ei voor Livio Mills. De man die het eerste doelpunt al scoorde. Maar nu stuit het er op de voet van Maus. Dit is de absolute slotfase van de wedstrijd. Dit schot nog van Kevin Jansen mist alle venien. En die wordt pakt terug Novakovic, de keeper van Roda JC. Roda wint maar 1-0 van Cambuur. Limburg viert feest, Cambuur baalt. Ja, je zat hier met gewoon een heel slecht gevoel. Waar zit het slechte gevoel precies? Kun je dat uitleggen? Nou ja, je moet, zoals je zo begint, zo makkelijk een bal verliest en zo makkelijk de eerste goal weggeeft. Wat niks te maken heeft met de storm van Roda. Maar dat we gewoon zelf de bal onnodig verliezen. En dan gewoon veel te open staan. Dan loop je daar de hele wedstrijd achteraan te voetballen.